Je kennen ze vast wel, de tworrebouten of rijtsigaren. Maar wisten je ook dat die planten mogelijk geschikt binnen als isolatiemateriaal? Bij Westergeest leidt een proefjild met tworrebouten in het raam van het project Better Wetter. Daarvoor waard Joert een informatieboert ontbleten. Om zien te laten wat hier achter u in het land gebeurt. Daar worden tworrebouten kweekt. Nou, dat is echt iets nieuws. In het kader van het project Better Wetter zijn dat eigenlijk experimenten om te zien dat we ik met oren teelten wat doen kunnen. Een stuk verbreding en ook een stuk milieubewustwording enzovoort. Verliezen hier waard het veld online. Er wordt onder meer onderzocht of de planten zorgen voor het behoud van veengroen. Het kan mogelijk ook helpen bij orenproblemen. Dat boeren in deze tijd zien oren. We zitten hier met de CO2-uitstoot en het wordt moeilijker in Nederland om te borken. En als je veenweidedaling trok gaat, er zijn polders die zitten 4 of 5 meter onder het zeeniveau. Nou, dat kost het vermogen om die droog te houden. Nou, op deze manier het waterpeil eromheen brengen kunnen, je zonder les door de stelen kennen. En dit wordt dan gebruikt voor isolatie in de spouwmoorden. Dan heb je 2 of 3 vliegen in één klap. Op dit stuit docht bouwgroep Dijkstra Drijsma al experimenten met de tworrebouten. Onder meer als isolatiemateriaal in spouwmorren. Het blijken doch dat het goed werkt en ik wat opsmiet, zouden meer boeren mee dwang kennen. Het begint eerst bij proeven om te zien dat het aanslaat. Nou, en daarom is het zo belangrijk dat Dijkstra Drijsma de bibelutsen is. Want die broekt het in de praktijk. Nou, en als dat aan aanslaagt en die zegt jongens, we kennen je wel mee. Dan heb je voor de boeren weer een stimulans om hier mee in zee te gaan.